dames en heren. Jos van de Knuppelen, vandaag alleen, want Pierre de Kosneer. En vandaag hebben we weer een zeldzaam beroep. Tenminste, zeldzaam beroep. Dat is een beroep dat immer weer is in het uitsterven, omdat er immer minder gebruik van gemaakt wordt. En dat is de stucadoor. We gaan nu even bij de kieken, want hier zijn we bezig. Wat zit er een doorn hier? Een schaatser, zo is dat niet! Een stuk doorn! Ja, ik hou het in de gaten. Mag ik een paar vragen erover stellen? Maar snel best op de spies, hoor, Michael. Ik ken de radio even nooit zeggen. Waarom? Ja, dat is voor het... Eerder een stuk doorn, de mensen uit de radio, hoor. Ja, nu kwam toch geen even hoed dan. Dan gooi je de bericht op. Hallo? Ja! Ja, ik heb de radio even goed gezet. Bestig het weer? Ja, ik wou een paar vragen stellen over het stucadoor, want dat is toch een uitstervend beroep, heb ik begrepen. Hè? Of is het... Nee, je werkt aan het verrek, jong. Ja, maar is het niet geduister voor te werken, niet? Dit is zwart werk. Oh, sorry. Moest niet te veel liefde hebben, hè? Sorry, nee. Maar ik kan ermee gaan vertellen over de samenstelling van hoe je met werk, het stukwerk. Ken je? Ja? Wat ja? Wat is de samenstelling dan? Spies, hè? Spies? Ja. Wat zit in de spies? Zand, water, betonblok, gips, van alles. Als het maar plek. Hoe zullen die plekken, hè? Om vandaag doen ze alles met giebelsteen. Die zijn al gelaten. Ze kunnen de stukken doornemen en bieden passen. Is het zo? Ja. Heb je daar niks met te doen, man? Ja, daarvoor ben ik ook hier. Het zijn uitstervende beroepen. Daar ging het over. Oh ja? Ja. Maar je maakt alle gaten en scheuren maak je toe. Ja, dat is een ganse scheuren, denk je. Geweldig. En dan moet er ook regelmatig reuren. Reuren in de spier, hè. Toen gaat het maken, anders dan blijft het gelijk hier. Je ziet. Alle scheuren, alle gaten. Ook alle scheuren. Alle scheuren, wat ze tegen zijn. Hé, idioot. Zonder wie dan? En door, dames en heren, is ook de spreuk van vandaag op gebaseerd. Heb ze een grote scheur of een flink diep gaat, de stukken door, de steed altijd paraat. Tot de volgende keer.